IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Van harte welkom op de voormalige rustdag in Ichtenbergen, de Wut Zielt, de inhaaldag. Hier bij het dagverslag van Wijnsje Trekje in augustus. We hebben een inhaaldag dus bij Ichtenbergen en het is een warme, zonnige, maar helaas een dag met heel weinig wind. De C-klasse gaat wel van start in de maand en de Ebenezer neemt de koppositie op bijna de eerste tonnen. Maar helaas, we verwachten het al een beetje na een kwartier met de wedstrijd stil worden, omdat de wind echt te weinig is. Helaas voor de C-klasse, maar morgen voor deze klasse weer een nieuwe kans. Ik al is 3 uur net zielt, ook goed om even te benoemen voor de dag van morgen, wat tot nota de klassement is in de C-klasse. Op een eerste plak Arne Heerschop met de Engelsman met 2,7. Jochem Taardewa met de Lietse Lies stiet op 7 punten. En op de derde plak stiet Willem Kramer met de Ebenezer Jochem punten. En na aardig wat uitstel gong ik de B-klasse van start Joet. Ze starten voor het eerst met een Olympische baan en we gaan zien wie dit het beste onder controle heeft. Het startschot en een valse start. Uiteindelijk binnen er 2 algeheel valse starten geweest. Alle scootjes moeten zich opnieuw positioneren op de startlinie. En dan gaan ze alle keer goed voet, mooi op één lijn en de westenwind mooi op kop aan de bovenkant van de linie. De lege woorden leidt onderin en maakt een goede draai en pakt flink wat wien. Ze staan momenteel laatst in het klassement, dus het zou een mooie opstekker wezen voor het team om een plakje omheen te komen. Dan komen we bij de eerste bovenwindse tonnen en gaat de lege woorden als eerste rond. De 3 gebroeders op het tweede plak en de skekel op een derde plak. De treie dwarpen krijgt een straf op zijn thuiswetter en met een extra rondje draaien en komen daarmee op het laatste plak naar de eerste boei. Dan de tweede ton in een penibele situatie tussen de Ilkje 2 en de Hoop op Zegen. Er is dan net genoeg rond de oer, omdat ze dubbel om de boei heen gaan. Gelukkig uiteindelijk geen strafsituatie en ze kunnen beide trofaren. De lege woorden houdt het goed vol en bloeit onder leiding met de 3 gebroeders in de achtervolging. Op de derde plak zit nog de skekel en deze 3 beginnen aan het kruisrak steeds meer afstand te nemen van de rest van de scootjes. En dan neemt de lege woorden steeds meer afstand van de rest van het veld. Ze hebben een prachtige wind te pakken en het schip zielt prachtig goed. Op weg naar de laatste tonnen gaan de lege woorden, de 3 gebroeders en de skekel redelijk nek aan nek. Maar het is ontzettend spannend wie hier als eerst door de finish gaat. Wat een prachtig beeld van deze 3 skippen. De lege woorden heeft dan als eerste finish passeerd. Een ontzettend mooie overwinning voor Walter van der Vecht en zijn bemanning. En een spannende en mooie wedstrijd in de B-klasse. Dan gaan we naar de duitslag van de B-klasse. En het is een prachtige overwinning voor de lege woorden met Walter van der Vecht. Dus op een laatste plak in het klassement. En Joert een hele mooie eerste plak. Tweede is Egen van der Hoef met de 3 gebroeders. Jelle Los met de skekel op plek 3. En dan komen we bij het klassement in de B-klasse. Terug de wat mindere daguitslagen van de nummers 1 en 2 Joert. Maar nog steeds vol op kop. Luc Elzinga met de Utentuus 12,8. Bart Westerhof met de jonge Jan op 14,9. Bas Krom met de verwisseling op 22. En Egen van der Hoef met de 3 gebroeders op 24. Dit klassement scoort leuk in elkaar en we zijn benieuwd wat dat de volgende dagen brengen gaat. En dan de A-lieds is ik van start gong Joert. Juster op sleet ziel dit gouden mescuutje van Diana Visser naar de oerwinning. Zoen ze dit Joert wedslagje? De A-lieds is begonnen. We zullen dat het gouden mescuutje ik Joert weer een goede start heeft. Liek als de vriendschap, de Zwanneblom, de avontuur en het Abbegeerste scootje. De vriendschap neemt de leiding op wij naar de Bopperminse tonnen. De Gautemus en het Abbegeerste scootje in de achtervolging op de vriendschap. De wien is een beetje oude naam, maar ze kennen nog prachtig terugzielen. Het Gautemus scootje vaart lang terug op bakboord naar de randen van het wedstrijdveld en de Zwanneblom die gaat al vrij snel hoe stag.
Dan komt de Vriendschap als eerst bij de tonnen en zullen we de Gautemus als tweede rond de tonnen. Daarachter Jelle Talsma met de Zwanenblom. Wat een ontzettend mooi gezicht, al deze scootjes. Zoals je zien kennen is de wien aardig listengung. De Vriendschap bloeit erg sterk op kopvaren. Knap van Sander Meter. Hij stiet op dit moment 8e in het klassement. Bij de bovenwiense boei wordt er in de achterhoede extrierden. Lietse en de Woudster duikt in een gat wat het Lietse baan litten had. De Vriendschap bloeit geconcentreerd zielen. Daarmee behouden ze heel goed de koppositie. De Friesland is heel secuur rond het Sjen als er überhaupt nog wind komt. Bellenblaas komt goed van pas op dit scootje. En dan wint de Vriendschap van Sander Meter een hele mooie wedstrijd in de Lietse A. Erg stabiel van Sander en zijn bemanning. Dan terug naar de dijuitslag van de Lietse A. Op een eerste plak Sander Meter met de Vriendschap. Tweede is een Diana Visser met Gautemer scootje. En op een knappe derde plak Henk Frankenaar met Abbegeerste scootje. Verder hebben we gezien dat er een aantal scootjes buiten de tijd binnenkomen. We zullen letten zien wat dat voor de dijuitslag bezit. En dan doen we het klassement in de Lietse A-klasse. Dan zullen we Jelle Talsma met de Zwanenblom op 1 mijn Santje Jochem. Op nummer 2 Henk Frankenaar het Abbegeerste scootje. Ek mijn Santje Jochem. En hoe spannend wordt het hebben, Harm van der Weijden de Nijendij komt op 18 punten. Joost Terpstra op 21 en Herke Bosma ik op 21. En Diana Visser op 23,Jochem zorgt voor een spannend klassement tot nota. Terug naar de Grutte A, die in dezelfde baan van start gaat op dezelfde tijd. Wegens de laatste wedstrijden had deze dus een lieke wedstrijd op dezelfde baan. In het klassement stiet de sterke Jerke op kop. Daarachter komt het dorpje Mar en de vrouwen Jantje stiet op het derde plak. Het startschot en we zijn fut. We zien dat er een valse start is van de Grutte Pier, de Grutte Geert en vrouwen Jantje. Zij moeten buitenom op nij starten. Dan zien we dat de Emanuel voor het veld langs gaat, hoe stuurboord. Zij kennen vrij het veld in op mijn stuurboordslag richting de bovenboei. Dan komen we bij de eerste boeironde. De Emanuel gaat hier als eerste rond. Daarachter zullen we het dorpje Mar en de jonge Jasper. Achter de Emanuel vormt zich een Lietse groep achtervolgers, met daarbij de Grutte Geert en de deviatie. Krijg zoals bij de Lietse A had ik de Grutte A lest van een ounemende wien. Met weinig wind draait het hele veld voor de wien bijna in elkaar. En dan is het juist zo belangrijk om je juiste positie op te eisen bij het ronden van de benedenboei. De Makkemus kent toch een mooie bakbordslag naar een tweede plak in het kruisrak. Achter de Emanuel, het dorpje Mar, volgt op plak 3. En dan het laatste van de Wiense rak wijzigt er nog iets. De jonge Jasper gaat naar een tweede plak. Het dorpje Mar bloeit op 3 en de Makkemus schoot op naar plek 4. En als debutant in de A-klasse boekt de Emanuel de eerste oerwinning. Een prachtige oerwinning voor Herro Giemster en zijn ploeg. De jonge Jasper eindigt na een mooie strijd op een welverdiende tweede plak. Dat is na de disqualificatie van Juster een mooie opstekker voor het team. Dan de dijuitslag van de Grutte A. Mij op 1. Herro Giemster met de Emanuel als debutant zijn eerste oerwinning. Vrouwtje Ozinga Meijer met de jonge Jasper op plak 2. Gele Taarma, het dorpje Mar op 3. Dan gaan we naar het klassement in de Grutte A-klasse. Pieter Jelle Stielker met de sterke Jerke, Jochem punten. Op 2, Gele Taarma, dorpje Mar, Ek met Jochem punten. En op een derde plak, Klaas Cuperus, Iltje Baas, Jochetje, Jochem punten. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.